Er is iets raars. Wij accepteren bijna dat woestijnen bestaan op plaatsen waar ze helemaal niet horen te bestaan. Het is gek om te zien dat wij gewoon in de afgelopen paar duizend jaar, want dat kan je wel zeggen, gewoon permanent verkeerd landgebruik hebben doorgevoerd. Ploegen, nou, alles wat we doen met land is verkeerd. En dat is een glijdende schaal. En die is om te draaien. De belangrijkste boodschap van die uitzending is volgens mij dat je moet realiseren dat als je een systeem wil herstellen, dus een systeem wat ecologisch verwoest is, dat je dat niet alleen doet omdat het zo leuk is dat de natuur weer hersteld wordt, maar dat het voor onszelf is. Het is onze basisvoorwaarde voor het bestaan. En als je dat niet doet, dan tast je ook de basisvoorwaarden van ons bestaan aan. Wat ik het meest schokkende van deze aflevering zelf vond, was hoe ongelooflijk slecht wij het in Europa doen met ons Europese subsidiesysteem. Dat wij dus vanuit Europa slecht landgebruik en slecht landschapsgebruik gewoon subsidiëren. En daarmee letterlijk de grond doodmaken. Ja, mensen krijgen gewoon subsidie vanuit de Europese Unie om land dood te maken. Wat we nu zien is dat het heel erg nodig is om die gebieden te herstellen. Niet alleen omdat we leuk natuurlijk herstel willen, maar voor onszelf gewoon onze basisbehoeftes kunnen voorzien. Namelijk functionele ecosystemen te maken die ons voedsel opleveren, die ons sociale structuur opleveren. Daar gaat deze uitzending eigenlijk over. Het belang om de gronden die we eigenlijk door de eeuwen heen vernietigd hebben, weer opnieuw te herstellen. Als je het hebt over landschappen, dan wil je die ook zien. Vanuit een ander perspectief dan alleen maar van op de grond. Waar je gewoon geen overzicht hebt. En vanuit die drone heb je natuurlijk prachtig overzicht over hoe het gewoon in het landschap past. En je kan bijvoorbeeld in Egypte ook zien waar is de woestijn en wat is het gebied dat er zeker hersteld is. Daar kan je overheen vliegen. Dus je kan natuurlijk altijd wel dat van de heuvels ook doen, maar het geeft een extra perspectief. Extra perspectief, ja. Wat ik hoop is dat mensen zich echt realiseren wat, laten we zeggen, landschap betekent, wat landbouwgrond betekent, wat natuur betekent. Dat het niet alleen maar een soort abstract ding is wat leuk is om erheen te wandelen, maar dat het echt daadwerkelijk gewoon onze bestaansgrond is. Dat wij gevoed worden door de natuur. Natuurlijk kan je alles industrieel aanpakken, maar als je volgens mij dit soort dingen veronachtzaamt, dan verlies je heel veel. Wat mij verbaast is dat je in Spanje werkeloos als jongere in een appartementje in de stad gaat zitten. Terwijl als je even met de blik de andere kant op kijkt, daar ongelooflijk veel mogelijkheden zou moeten kunnen zien van wat er allemaal kan en wat dat allemaal op kan gaan leveren. Ze leven letterlijk op groen goud, ze moeten het alleen nog zien.